Voetbalvrouwje van Heerenveen, hoop je op een wonder? Ja, wat gaat er gebeuren, jongens? Dus je het wel erop of eronder. En beziekenstop bij zwembad Zwimfun op de Jouwer. Goejoen, dit is Kijk op Friesland. Komt het nog goed met de voetbalvrouwje van Heerenveen? Het nijs dat de vrouwenstak ophoudt te bestaan, maakt het een soort los. Joen praat de gemeente hier over de toekomst. Grootste probleem, het geld. Dit zo'n zomer is de laatste beelden wijzen kennen die het maken binnen van de training van het vrouwenteam van Sportclub Heerenveen. Tot de financiële situatie liep het doek te vallen. Ik ben wel een beetje klaar met de word commitment, draagvlak en dat soort zaken. Daarvan ken ik de trainer die er achter Roen rent, ken ik net betalen. Ja, wat gaat er gebeuren, jongens? Dus je het wel erop of eronder. Nou ja, het is echt een afwachtje wat er eigenlijk van de juni uitkomt. Dus ik denk dat we daar morgen meer roeien. Maar het kan ook wel dat dit de laatste training is van Heerenveen. De gemeente Heerenveen praat nog wel over de toekomst van het vrouwenteam. En dat zwaar het voor hoop. Juster hebben we echt een heel goed gesprek gehad met de burgemeester van de Zwan. Nou ja, die zet de eerste stap. Die heeft alle partijen weer aan tafel krijgt hij. En dat gesprek is om een kwartier voor jou. Maar die heeft nou echt zei van nou, die heeft wat richting aan jong, wat dingen, ja, wat zo kunnen gebeuren. Dus die heeft zich echt uitsprutsen. Dat vind ik mooi. Waarom is dit zo belangrijk? Nou ja, wij zijn de enige club in het hele noorden. Dus ik famkes uit Greens, uit Drenthe en maar op. En die hebben misschien wel de ambitie om bij Heerenveen ooit te voetballen. En Heerenveen is best wel een grote club. Ik bied mannenvoetbal en zo. Dus we hopen natuurlijk dat dat dan wat trots heeft, zodat die famkes hun droom nog weer kunnen maandje. Even in percentages. Hoe groot is de kans in jouw eigen dat er volgend jaar nog een vrouwenteam meer is van Heerenveen? Vorige week is het 10%, ik zit nu 50%. Het fietsersboom zal officieel bezwiermeid zit in het besluit om het fietspad op de Oosterdiek 3 jaar lang aan te sluiten. Fietsers en kuiders maar dit is helemaal nog 4 dagen over het paad heen, maar daarna gaat het 2 jaar lang volslijn dicht. Juster had het fietsersboom tieren met het landelijk fietsersplatform en wandelnet hoe Lishol maar Rijkswettersteert. Het fietsersboom zal nou een officieel bezwierschrift inzien. Als het bezwier afgewezen wordt, wil het fietsersboom naar de rechter. De dwarpseel van café De Gekroonde Roskam in Wiedmarsum sluit haar warn. In de seel worden feesten en partijen houden, maar eind juni is dat voorbij. En daarmee valt er een wichtige romte voort uit het dwarpsleven. De bierpompen staan nog kleer, maar net lang meer. Nou, onze ideeën daarbij binnen van wij willen hier een appartement in maken. Wij scheiden de seel van het café. En ja, dat is al je toekomst, maar de sale dat houdt inderdaad op. Het café blijft voor eerst wel open, maar stiert de keer verkeep je mijn sale woon net. Dus toch is het nou zo. Het dichtgaan van de sale, het gevolgen voor het dorp. Er gebeurt een soort, we hebben een soort van dorpshuisfunctie. Dus voor een biljetvereniging, een plattelandsvrouwen, vergaderingen, partijen, bruiloften. Live muziek, waardoor je eigenlijk van alles. Ja. Is er een jongen om die sale op een andere wijze voor het dorp te behouden? Dat hebben we wel proberen. Hè. We hebben een hele tijd de keep van. We hebben op een gegeven moment nog een gesprek gehad met het dorpsbelang. Net haalbaar. Dus dan hebben we gezegd, nou, dan moeten we zelf plannen maken. Een beziekenstop bij zwembad Zwimfun op de Jouwer. Het is te druk om de veiligers nog te garanderen. Door een vakantie is het tiege druk in het zwembad. 1000 mensen gaan nu het een doek nemen. Voor de komende dagen wordt er nog een soort druk te verwachten. Moa's betiert en middags na 4 uur is het minder druk. Maar zo'n 200.000 bezoekers in het hier is het subtropisch zwembad een van de grootste attracties van Friesland. Maar deze drukte is zelfs waar Zwimfun te volgen. Jongens, na 4 is het weer rustig. Dus dan gaan we weer riepen. Dan gaan we weer riepen, ja inderdaad. Ja, en hoe zwemmen sprutsen, het liep het mij der boete nog wel wat te fris waar. En of dat oors wordt, daar doen nou Piet Paulusma. Joen en vannacht het waar. Opklarings, droeg waarbuis, temperatuur van 5 graden op de eiland, 1 of 2 graden hoger. Een noord-noordwestenwind en die is matig, misschien in het watergebied vrij krachtig. Morgen, zinnen, bewolking, droeg waar, zo'n 10 of 11 graden. En de wind noordwest, matig en vrij krachtig, betiden krachtig. En dit weer Kijk op Friesland. Surf meer nice op uw website omroepfriesland.nl of op de Omroep app. Ik wens je nog een heel noffelijke joen.